Zo, aankomst Terneuzen, busstation Westerschelde-tunnel. Dus hier natuurlijk de fietsstalling en dan het centrale busstation met onder andere lijnen naar Middelburg, naar Goes. Bijvoorbeeld voor Middelburg moet u dus hier starten, moet u tot dit punt komen. Goes kan al ervoor met lijn 20 vanuit Hulst. In bepaalde lijnen moet u dus wel hier zijn voor je overstap te nemen. Dus hier heb je hoofdzakelijk studenten in de ochtend die moeten in Goes zijn of in Middelburg. Dus hier de lijn 20 nu, bestemming Goes, dus komend uit Hulst via Axel, dan Terneuzen ook een halte aan het stadhuis bijvoorbeeld. En dan hier, je ziet ook wel het volk die daarop stapt. Dus de lijn 20 is wel een drukke lijn en daarvan zijn er ook wel 2 bussen per uur. Dus hier de bus naar Oostburg. Het is nu 8 uur. Er zijn maar enkele reizigers. Dus ook de bus Oostburg is belangrijk om vervolgens de overstap te nemen op de lijnbus. De lijn Brugge-Breskens. En zo kan je via Sluis dan ook naar België. Je ziet dus wel de drukste lijnen, de lijn 20 op de eerste plaats toch wel hier. En dan ook wel ja, de lijn 50 voor Middelburg, iets minder, maar ook wel redelijk druk. Dus de lijn 5, Oostburg, vertrekt nu met 1 reiziger. Het is een heel vreemde situatie met het openbaar vervoer hier. Want het is ook zo, de lijn 20, de mensen kunnen niet anders. Het is via de Westerschelde-tunnel. Dus de verbinding natuurlijk, met de fiets kan het natuurlijk niet. Hè.
een van de grote problemen hier aan het Terneuzen busstation Westerschelde-tunnel, dat is dan de verbinding van dit punt tot de stad, bijna 2 kilometer, en ook tot woonzones, winkelcentrums, dus geen deelfietsen aanwezig. Stel, je moet de bus 10 hebben, er is maar 1 per uur, die is net vertrokken, je zou kunnen in een deelfiets nemen en toch gaan tot je bestemming, of tenminste tot het centrale punt van de stad. Idem voor winkelzones, dat is al jaren zo. Dus totaal geen deelvervoer, deelsteps zijn niet toegestaan in Nederland, maar bon, deelfietsen wel en nog altijd niet aanwezig. Er is ook geen horecapunt, dus geen mogelijkheid om iets te drinken, geen automaat voor iemand die toch wel een uur moet wachten. Of eventueel langer, als er een bus uitvalt, lijn 10, kan het soms wel 2 uur duren. Dat kan gebeuren. Dus je zit volledig vast. Ik kan natuurlijk wel te voet naar de andere kant. Ik ga nog even nu met de fiets de route tonen naar binnenstad Terneuzen. Maar bon, als je de fiets niet bij hebt, dus toch wel nog even interessant. Nu volgt de route met de fiets. Dus de locatie hier, dat is de richting van de Westerschelde-tunnel vlakbij. Dan rechterkant hier binnenstad Terneuzen. Je moet ook kijken langs welke route waar dat de brug open is. Zo, welkom terug hier in Terneuzen.
Zo, ik ben praktisch terug in het centrum. Hier aan de Kennedylaan het winkelcentrum. Hier ook het toeristisch punt even verder. Dus ja, je ziet wel het probleem. Het busstation is te ver van de binnenstad. Nu, aan de ene kant zou het wel handig zijn dat je hier het busstation hebt, maar aan de andere kant heb je dus ook wel het drukke busverkeer in combinatie met de Westerschelde-tunnel. En je ziet dus ook wel als die bussen daar toe komen, lijn 20, lijn 50, is het wel redelijk druk. Maar dat wil niet zeggen dat men geen deelfietsen kan plaatsen daar aan het busstation, met hier en aan het stadhuis bijvoorbeeld een dropzone. Nee, dat je toch wel die verbinding hebt als de bus er net niet is en je moet een uur wachten op de lijn 10, dat je naar hier kan komen, dan kan je nog eventueel een paar boodschappen gaan doen en dan vervolgens terug op de bus stappen. Zo, einde van deze reportage. Het was nog even interessant dit onderwerp te delen van het busstation, ja, in combinatie toch ook wel met deelvervoer en zo verder. Tot de volgende.